Zuhal Demir bij de koning op het paleis in Brussel. En let op haar linkerpols. Een rood doekje met witte stippen. Het is de mijnwerkersdoek van haar vader, die emigreerde in de jaren 70 vanuit Turkije om hier in de mijnen te werken. Ze draagt het wel vaker als geluksbrenger. Weer betalen aan de koning, gehoorzaamheid aan de grondwet en de wetten van het Belgisch volk. Wie de kansen grijpt in Vlaanderen kan het verschoppen, is haar devies. En ik, het Limburgse meisje uit de cité, ben daar een voorbeeld van. En haar ouders, het mijnwerkersgezin. Ook gisteravond al op de persconferentie van haar partij richtte zich meteen tot het thuisfront. Ik heb het advies van mijn ouders altijd goed opgevolgd. En ik denk dat ze nu ook aan het kijken zijn. Dus papa, mama, heel veel bedankt voor de kansen die ik van jullie heb gekregen, maar vooral voor de kansen die ik hier in Vlaanderen gekregen heb. Ze erft een bevoegdheid met een wel heel lange naam. Gelijke kansen, mensen met een beperking, armoedebestrijding, grootstedenbeleid en wetenschapsbeleid. De N-VA hoopt dat ze de bevoegdheden veel meer in de kijker kan zetten dan haar voorganger Elke Sleurs. Zo net overhandigde die de sleutels van het kabinet. Opvolger Demir had als afscheidscadeau Limburgse vlaai. Dan heb ik ook nog, want ik moet de Limburg een beetje promoten. Hè, ja, dat zal wel. En we hebben daar veel goede dingen en veel lekkere dingen.